Welkom bij NL Magazine, Going to the Movies. Ik ben Maurice. En ik ben Patrick. Oké, en nu gaan we een ander concept lanceren. En dat is... Huh? Ander concept lanceren? Wat zeg je, Maurice? Ja. Nee, even, we gaan ook een keer hebben over een aantal films waarvan wij toch wel met verwachting naar uitkijken. Oeh, spannend. Waar zitten we dan op te wachten? Ja, we gaan wel even vijf van die blockbuster films gaan we dan een beetje naar voren brengen. Ja, leuk. En we beginnen heel simpel met The Pirates of the Caribbean nummer 5 alweer. Vijf alweer. Wat kun je verwachten van Pirates of the Caribbean nummer 5? Ik weet het niet. Nou, maar ik heb uit de trailer te zien, wil ik hem toch wel graag zien. Ja. Als ik kijk hoe Jack weer een beetje... Je ziet volgens mij een jonge Jack, je ziet een beetje oude Jack. Het gaat terug naar de tijd hoe hij die gozer die allemaal Captain heeft genaaid. Ja. Die als hem aankomt. Dus... Die komt steeds terug. En wat ook interessant is... onze vriend die de Vliegende Hollander speelt, ja. Die komt toch even terug. Ja, komt heel even terug, ja. Dus dat moet ook wel, want als die nieuwe personage uit die trailer al die doden weer vrijlaat, die Spaanse kapitein, dan is er iets aan de hand met de Vliegende Hollander, want die heeft hard die taak. Ja, en het belooft je wat, als je kijkt de trailer, als je aan spektakelstuk, aan grote special effects, het gaat echt wel weer beloven, die film. Maar goed, dat was ook wat te zeggen over de andere vier. Ja, al vond ik 4 de minste van de 3. Ja, klopt. Van de 4 dan, de nummer 4. En meestal als er dan een hele periode tussen zit en dan gaan ze er toch nog één maken, is dan toch, blijkt hem vaak wel weer dat die dan best wel weer aardig is. Dat is dan wel eens. Ze moeten deze wel gewoon goed doen. Als ze deze niet goed doen, dan is het een beetje over. Klopt, maar zou Johnny Depp toch nog een 6 ding maken? Ik vind ook dat hij de 5 maakt. Waarschijnlijk gaat er heel veel poen in zijn zakje. Maar die man die... Ja, op een gegeven moment zou hij toch ook wel wat moe worden voor dat karakter. Die heeft gewoon een eigen schatkaart, heeft hij ook. Nee, maar... Dus hij wel van de Franse wijf af, dus wat dat betreft, misschien kost dat wel een klappie. En Amber Heard had hij ook. Oh, ja, dat kost ook een klappie. Het kost allemaal goed. Oh, dat moet er vanuit. Piep. Oké, we gaan de volgende film. We gaan de volgende film doen. Transformers, ja. Daar zit ik ook naar uit te kijken, zeg. Nou, zeker de laatste trailer die ik gezien heb in de bioscoop, dacht ik, dat wordt spectaculair. Rama. Ja, maar Transformers op een gegeven moment ging... Ik vond op een gegeven moment toch iets te veel van zelf. Ik vond 1 goed en 3 goed. 2 vond ik wat minder. En die 4... Maar dit is nog groter, gaat dit worden. Ja, nog grotere objecten, spaceships die crashen op de aarde. En één spektakel worden. Maar groter in zoverre, als er zoveel van die dingen komen, hoeft het altijd helemaal beter te zijn. Dus ik ben benieuwd. Ik heb twijfels eraan, maar ik wil hem gewoon wel zien. Want ik hou vroeger wel van Transformers. Ik ook. Ja, dus... I'm loving it, tuurlijk. Ja. Ik speelde vroeger mee toen klein was ook. Ja, dus dat is wel leuk, man. Dat is hetgeen waarvoor ik leuk vond. Kijk, die Tim Tekenfilms steeds het beste. Ik vind het alleen jammer dat Optimus Prime evil wordt. Evil. Ja, maar heeft hij in de tekenfilms ook een hele even tikkie, ja, heel even. Maar nu is hij... ja, maar wie weet is... Waarschijnlijk gaat hij nu eerst klappen, de goeie. En dan wordt hij later weer slecht. En dan wordt hij daarna weer goed. Tuurlijk. Het blijft een Hollywood film. Want uiteindelijk, volgens mij, zag je in de trailer al aan het eind... dat hij alweer de slechtrekker aan het neerslaan. Klopt. Maar wat ik wel gaaf vond, is dat nu blijkbaar de makers van de Transformers... dus letterlijk ook in beeld gaan komen. En een dialoog hebben met hun creations. Ik ben benieuwd hoe dat is. Want in de tekenfilms was het ook, maar dat waren heel andere figuren. Oké, dus Transformers. Volgende film. Dan heb ik hier staan Wonder Woman. Wonder Woman. Dat is een beetje zo heb ik daar een beetje mee over. Het is wel een DC film en we weten dat DC niet de allerbeste kwaliteit heeft. Dat daar gelaten, ik heb het laatste seizoen Gotham gezien. Fantastisch. Ja? Fantastische serie. Oh, was je goed? Heb jij het laatste seizoen niet gezien? Ik haakte een beetje af. Jezus, je moet het afhaken, man. Wat was je goed, joh, dit seizoen. Onvoorstelbaar. Okay. En hij is nog bezig, hoor. Maar ik kon niet. Ik had ze opgespaard en op vakantie heb ik er even eentje gekeken. En ik heb ze allemaal gekeken. Want wat een super serie is dat. Het is het enige wat ik van DC eigenlijk echt heel goed vind. Ja. Okay. Dus daarom heb ik mijn bedenkingen ook een beetje bij Wonder Woman. Nou ja, wat gaat het worden? Ze moeten beter worden, want... het is Batman was ook niet echt wel leuk, maar niet je van het. Nee. Maar ze moeten wel, want ze zijn die Justice League aan het uitbrengen. Ja. En ze moeten al die personages toch een beetje een rol geven. Dat je denkt, daar heb ik een beetje een band mee. Dus dit is wel een beetje do of die film. Dat klopt. Maar ik vond het... alle tv-series van DC Comics wat ze gedaan hebben op dit moment is behalve Gotham gewoon ruk. Ja, maar daarentegen, ik zag wel de trailer en die zag er wel leuk uit. Ja, klopt. Het zag er zeker leuk uit. Ja. Toch gaan we toch kijken. Dus toch gaan we heen. Ja. Dus toch gaan we kijken. Oké. Dan de volgende, de Mummy. De Mummy. Ja, daar word ik helemaal... Ik ben helemaal doodgespamd met de Mummy. Ja? Continu alleen maar trailers voor je bek van de Mummy. Nou, wat ik heel apart vond, dat er gewoon een van die actrices, dat die gewoon in een aankondiging gaf. Klopt.
Dat vond ik raar. Dat in de bioscoop kwam gewoon in iemand. In de bioscoop zelf. Die zat gewoon net zoals wij en die ging gewoon die film aanprijzen. Klopt, dat hebben we nog nooit gezien in de bioscoop. Dan gaat altijd naar de bioscoop, maar dat heb ik nog nooit gezien. Nee, of die film heeft gewoon zoveel geld gekost dat ze per se kunnen terugvinden. Hij moet, maar denk ik ook ja. Maar het, is een beetje, het voelt een beetje Mission Impossible. Ik weet niet, ik weet niet waarvoor ik dat heb, maar het voelt al, ten eerste al dat beginnen het vliegtuig. Ja. Dat ze meenemen. Dat vliegtuig wordt in de lucht geblazen, met al die beesten, die vogels. En dan heb ik meteen de laatste Mission Impossible een beetje in mijn hoofd. Ja, en ik, kijk, als je natuurlijk de Mummy denk je natuurlijk aan die andere film, altijd, aan die hele serie met je komisch, dit en dat. Ja, en dat gaat hij zeker missen, want ik vind Tom Cruise een goede speler hoor. Maar hij is niet komisch. Nee. Hij is zeker niet komisch. En dat was in de Mummy juist leuk. Ja, hij was super komisch. Ja. Dus helemaal, er was wel meer zo'n Indiana Jones-achtige film. Klopt, klopt. Maar terwijl Indiana Jones ook niet per definitie komisch was. Harrison Ford was echt een avonturier. Maar er zit heel veel komisch moment in. Tuurlijk, maar op een andere soort toon. Heb je die nog wel eens gezien, die toon? Die Harrison Ford neerzet in Indiana Jones. Die toon heb ik niet in een andere film. Nee. Dat ik denk, nou, dat komt er weer lekker terug. Voor. Nee. Nee, maar dat is even, dat is dus, ik ben benieuwd. Ik ga natuurlijk gaan. Tuurlijk gaan we kijken. Maar het kan een misser worden, dit. Ja. Ik hoop het niet. En wat hebben we meer als laatste? Spider-Man. Spider-Man, ja. Dat is de film dat ik denk, of die wordt fantastisch, of die wordt heel slecht. Ja. En Spider-Man heeft het best wel moeilijk gehad de laatste tijd, want hij is natuurlijk een paar keer achter elkaar nu steeds uitgebracht. Klopt. En Tobey Maguire die heeft hem niet echt fantastisch neergezet, vond ik. Hij heeft de franchise niet echt beter achtergelaten. Maar ja. Aan de andere kant kun je ook zeggen, de Batman-reeks die we gezien hebben, wat je eerst Batman 1 met de Joker, die was fantastisch. Ja, met Michael Keaton, volgens mij toch? Nee, jij ligt aan die. De allereerste, geen Dark Knight, hè? Nee, ook die eerste. Ja, dat was dan met Jack Nicholson. Ja, en Michael Keaton. Ja, Michael Keaton, ja. En daarna kreeg je op een gegeven moment de film met Mr. Freeze, met Arnold Schwarzenegger. Ja, toen ging het helemaal verkeerd. Ja, dat is toch wel net. Dus toen dacht je ook, van wat is dit geworden voor... Voor show. Maar toen kwam Dark Knight. En toen was die natuurlijk fantastisch. Al die delen. Ja, die delen waren goed. Dus, en dus dat... misschien krijgen we dat nu ook met Spider-Man. Ja, maar Spider-Man wordt nu ook... Hij wordt een volwassener. Ja, maar hij is super komisch, die jongen. Ja, want ze hebben Spider-Man juist iets jonger gemaakt. Ja. En Spider-Man wordt nu ook in de Marvel Universe meegenomen. Klopt, dat is ook heel belangrijk natuurlijk. Ja. En ook natuurlijk dat Tony Stark ook een rol bij hem krijgt. Een soort mentorship-achtig iets. Heel simpel. Robert Downey Jr. moet deze film natuurlijk zo helpen. Klopt. Dat hij sterk genoeg is dat hij mee kan in de rest van de serie. Om te dragen. Ja, dat is het. Is toch wel een van onze favoriete Marvel-acteurs. Die heeft eigenlijk de hele... Heeft het opgestart? Helemaal opgestart, ja. Met de Iron Man uiteindelijk. Dan kan je zeggen, want daarvoor was wel Hulk, maar die sloeg niet aan. Nee. Iron Man was degene die het opbouwt. Dus. Ook weer met die komische noot. Ja, en dat is heel belangrijk. Dus hopelijk gaat Spider-Man deze... Gaat het worden. Ja, gaat het worden. Ja, daar heb ik ook de meeste verwachtingen van. Ja. Van deze hele... Maar daar is het verhaal en de trailers die we gezien hebben, zijn daar toch nog... We hebben toch iets te weinig informatie om nu al te zeggen van... Nou, dat gaat die kant op, dat gaat die kant op. Ja. We kijken er alle twee naar uit om te kijken. Ja. Maar daar zijn nog de verwachtingen zijn wel hoog gespannen. Ja. En dus dat is jammer, want dat kan alleen maar dat het minder is. Dat is dooddoen er vaak, hè? Ja. Ja. Oké, okay, nou... Ja, tot zover om de films die wij, waar wij op zitten te wachten, eigenlijk. En de laatste die we willen hebben, dat is Spider-Man, komt 6 juli uit mijn hoofd, komt die uit. Okay. Daarvoor komen alle andere. Dus die gaan jullie zeker van ons van te horen krijgen. Ja, zeker. Die gaan we ook weer bespreken in detail. Dus tot de volgende keer en bedankt voor het kijken. Ja,